Het is traditioneel de laatste dagen van het jaar tegendruk op het callcenter van de Friesland. Alle dagen moeten de meewerkers duizenden vragen beantwoorden. Klanten kunnen Jood nog verhoren van zorgverzekerder. En ik heb verzekerden een soort vragen over aanpassings in haar polis. De belangrijkste vragen gaan met name over de dekkingen van de aanvullende verzekeringen. Dus ben ik nog goed verzekerd? Zit ik goed? Moet ik iets aanpassen? Bij de Friesland binnen 464.000 mensen verzekeren. De verwachting is dat dat aantal dit jaar stabiel blijven zal. Wel had de verzekeraar botlijst van negatieve publiciteit vanwege de sluiting van ziekenhuis de Sionsberg. Het is juist dat er een aantal klanten, een paar duizend klanten, zijn overgestapt naar andere zorgverzekeraars. We hebben ook nieuwe klanten mogen verwelkomen uit dat gebied. En u moet weten dat er zo'n 30.000 klanten in dat gebied bij ons klant zijn. Dus heel veel klanten zijn gebleven bij ons. En we hopen ook volgend jaar de klanten die zijn overgestapt uiteindelijk weer terug te mogen verwelkomen.